Woensdag 22 november gaat Nederland naar de stembus voor de Tweede Kamerverkiezingen. Vanuit de Limburgse Land- en Tuinbouwbond vinden wij het interessant om te laten weten hoe de verschillende partijen denken over de agrarische sector. En zijn we benieuwd naar de standpunten van die partij. Wij vroegen verschillende Limburgse kandidaten om te reageren op diverse vragen over de agrarische sector. In deze video stelden wij de vraag: hoe ziet u de rol van de land- en tuinbouw in de energietransitie? De Partij voor de Dieren ziet ook kansen voor bijvoorbeeld windturbines op landbouwgrond, maar ook zon op dak is natuurlijk heel goed. De tuinbouw die zullen versneld van het gas af moeten, omdat ook die fossiele subsidies gaan verdwijnen. En mestverwerking en zeker die koolvergisting, dat vinden wij helemaal geen goed idee. Daar gaat ook best veel in mis. De belastingbetaler is er een hoop geld in kwijt en dat geld kunnen we beter investeren in een energiebesparing. Nou, de landbouw en tuinders die hebben al een enorm grote rol in die energietransitie. Niet omdat bijvoorbeeld landbouwgronden interessant zijn voor zonneweiden, dat willen we voorkomen, maar omdat je ziet dat op bijna geen enkele stal niet al zonnepanelen liggen. En de potentie bijvoorbeeld mest om het te vergisten voor groen gas of als alternatief voor kunstmest, die zijn enorm. Daarmee speelt de sector een cruciale rol. Een hele belangrijke. Enerzijds natuurlijk vanwege hun uitstoot, maar nog veel meer vanwege de mogelijkheden die er zijn. De mogelijkheden van mestverwerking tot nieuwe producten, nieuwe energie, warmte, noem maar op. En daar heeft natuurlijk die boer en die tuinder ongelooflijk veel ervaring mee. En daar moeten wij als overheid veel meer over nadenken. Stimuleren, vergunningen, subsidies, noem maar op. Ja, de energietransitie is een ontzettend belangrijk thema voor D66 en daar moeten we dan ook met z'n allen aan werken. En daar kan de land- en tuinbouw ook zeker een rol in spelen. Bijvoorbeeld door zonnepanelen op het land te plaatsen. Ik zag ook in een artikeltje dat ik geloof 13,3% van de boeren had aangegeven dat ze graag zonnepanelen op hun land zouden willen. Nou, daar moeten we ondernemers dan ook vooral niet in belemmeren en vooral de kansen geven om daarin te investeren als ze dat willen. Want uiteindelijk zullen we de energietransitie toch met z'n allen moeten doen. Nou, laat ik vooropstellen dat ik denk dat heel veel ondernemers in deze sector al best wel veel bezig zijn met duurzaamheid en ook met innovatief ondernemen. En wat wij als BBB heel erg belangrijk vinden, is dat we dat vooral ook samen met die sector doen. Daar liggen veel kansen. We willen niet dat er ook maar iemand iets wordt opgelegd, maar dat dat altijd in overleg gebeurt. Ja, we denken dat de land- en tuinbouw een grote rol kan spelen in de energietransitie, door ook meer klimaatneutraal en energiezuinig te werken. En dat kan wat ons betreft door zonne- en windenergie nog een belangrijkere plaats te geven op het boerenerf. Daarnaast denken we dat ook innovatie een hele belangrijke rol kan spelen, zodat boeren ook met innovatieve technieken de uitstoot verder kunnen reduceren en ook energiezuinig kunnen produceren. En daarnaast denk ik voor de glastuinbouw dat die wat meer circulair zou kunnen zijn door ook wat meer gebruik te maken van aardwarmte en restwarmte en ook meer gebruik te maken van CO2 afvangen vanuit de lucht. De land- en tuinbouw gebruikt natuurlijk heel veel energie, maar kan ook heel veel energie opwekken. Er zijn hartstikke veel voorbeelden waarin boeren daken ter beschikking stellen voor de lokale energiecoöperatie. Hier in Weert is dat bijvoorbeeld ook gebeurd. En ik denk dat de coöperatieve vorm waarin boeren ook helpen met iets ter beschikking stellen en ook daarmee wat kunnen verdienen voor de gemeenschap in de opwekking van energie, dat dat een hele mooie vorm is waarin het win-win is voor de boer, maar ook voor de omgeving. Dus lokale opwek, energiecoöperaties waarin iedereen deelneemt, de inwoners deelnemen aan het energieproject.